Mendes, U2 en Sunday, Bloody Sunday. Het is vrijdagavond. Zeppen is zinloos. Dit is Sounds Live. Maurice Verschuren. Yo, speciaal mijn nieuwe overhemd aangetrokken voor deze vrijdag. Frank is er niet, Maurice hier met Sounds Live. Het wordt weer een bommetje volle show op deze vrijdagavond. Het is lekker weer, tenminste hier in Hilversum is het lekker. En Floor Jansen heeft tijd gevonden in haar giga-drukke schema. Als ik haar schema zie, krijg ik al een burn-out. Om hier te spelen vanavond live. En dat wordt heel erg bijzonder. Floor Jansen. Ja, god, waar moeten we beginnen? Waar moeten we beginnen? Een van die artiesten die eigenlijk overal ter wereld al bekend was. En hier in Nederland hadden mensen zoiets van... oh ja, wie is dat ook alweer? Ik laat even wat dingen horen. After Forever. En toen kwam natuurlijk ook Nightwish, legendarisch. En wat dacht je van The Phantom of the Opera? Natuurlijk de beste zangers. En nu heeft ze een solo-album. En daarvan is al een single, Me Without You, hier oorkonde geweest bij Radio Veronica. Die gaat ze zometeen ook live doen. Dus zometeen schakelen wij over naar de soundstage. Floor Jansen. Hier live. Oh, dames en heren, vrijdagavond. A little bit of night fever. Dit zijn de Bee Gees bij Veronica. Night Fever bij Radio Veronica. Sounds Live is los. En ik loop ondertussen naar de soundstage. Daar hebben wij Floor Jansen en de hele band. Hallo allemaal! Goedenavond, fijn dat jullie er allemaal zijn. Hallo Floor. Hi. Hallo, goed hier te zijn. Kom jij uit Goorlen? Nou, daar ben ik geboren, ja. Kun jij nog een beetje Gools? Ja, ik was daar alleen geboren, dus daarna werd het... nee, maar ik heb in Tilburg gestudeerd. Ja. Dat helpt. En in Veghel gewoond. Okay. Dus dat Brabantse zit er wel een beetje in. Nou, ik kom uit Tilburg en Rock Academie was bij mij in de straat. Of eigenlijk aan het eind van de straat. En in de tijd dat jij daar zat met Danny Vera en welke andere legendes nog meer? Ja, Jacqueline Govaert. Jacqueline. Ja. En wij moesten altijd de hellingproef doen met autorijbewijs. Ja. Want de Rock Academie had een soort van... wat was het? Een soort ramp, zeg maar. Ik kom niet in het buitenland en ik kan geen Nederlands meer. En daar moesten wij met de auto, zeg maar, de handrem op en dan eraf. Ja, dat is de hellingproef. En dat deed je dan bij ons voor de deur? Altijd bij jullie voor de deur. En was je er goed in?
Ja, nou dat was best wel. Dat lukte best aardig na een tijdje. Hey, en Danny Vera, hoe was hij als klasgenoot? Lastig. Nee, hij wist precies wat hij wilde. En dat kun je dan lastig noemen. Ik heb me eigenlijk heel weinig meegemaakt. Zij heeft de Rock Academie ook niet zo heel erg lang gedaan. Ja. Maar ik herinner me nog wel een discussie met hem met een docent songwriting. Songwriting is toch smaak. En is het lastig om iets fout te doen met songwriting eigenlijk. Ja. Maar hij wilde iets op een bepaalde manier doen. En die docent zei, dat is niet goed. Mm-hmm. En dan krijg je hele levendige discussies over wel of niet. En hoe dan. Dat heeft me altijd heel erg aan het denken gezet. Van, in hoeverre kun je songwriting leren? Je kan natuurlijk tools geven. Maar wanneer zeg je tegen iemand dat iets niet goed is? Ja, dat is blijven hangen. Ja, het is leren en dan alles leren. En dan de dingen niet gebruiken. Of weten wat je niet moet gebruiken, zeg maar. Nou ja, als het goed is het de verrijking van je palet. En dan is het de keuze om het te gebruiken. Misschien meer zo. Ja. Hey, onwijs fijn dat jullie er zijn. Even excuses al meteen dat Frank er niet is. Frank heeft een kind. Ik weet niet hoeveel hij heeft. Maar je weet, mensen met kinderen die kunnen niks meer. Behalve jij dan. Ja. Frank, kijk je even mee. Er zijn mensen die wel gewoon werken. Hè? Nou, weet je, ik vind het gek dat je niet bent, Frank. Als je kind voorgaat, dan gaat dat zeker voor. En ik vind het gezellig dat jij er bent. Ja, nou top. Hey, ik heb jouw schema even bekeken. Of jullie schema voor de komende tijd. Ik krijg er een burn-out van, persoonlijk. Alleen om er al naar te kijken. Oh, oké. Ja. Gaat heel lekker, toch? Ja, zeker weten. Ik vind het wel, het leven van de uitvoerende muzikant na de pandemie. Dat is een luxe probleem als wat te veel is. Ja. Komt het nu ook allemaal in één keer tegelijk? Heb je dat gevoel? Ja, dat is niet het gevoel. Dat is gewoon een feit. Ja, met Nightwish zouden wij onze wereldtournee in 2020 begonnen zijn. Ja. In maart, nota bene in China. Ja. Dus nog voordat de pandemie was, zijn wij dus niet naar China gegaan vanwege een of ander raar virus. En daarna was natuurlijk Hek van der Dam. En vloog alles eruit. En we zijn pas vorig jaar dan, in het voorjaar weer kunnen beginnen. Ja. Dus we zitten daar nog middenin. En ondertussen de pandemie wel nuttig besteed qua tijd. Plaats geschreven. Dat ook vorig jaar afgemaakt en nu uitgebracht. Dus dan krijg je een beetje dat je alles tegelijk aan het doen bent. En dat is niet ideaal, maar dat is een direct gevolg. En zolang het in goede gezondheid kan, dan is het gewoon knallen en doen en genieten. Ja, genieten inderdaad. En jij woont nu in Zweden. Je bent nou op en neer. Is dat aan te bevelen, Zweden? Ja, te gek. Ja, het is 1 uur en 10 minuten vliegen Amsterdam-Gothenburg. Het stelt net niks voor. Dat is net zo lang als ik naar huis rijd, naar Tilburg. Als je zo gaat denken, valt het ineens allemaal heel erg mee. Ja, het is dat vliegvelden en zeker Schiphol. Sorry Schiphol, maar gewoon een shit nog niet op orde hebben. Ja, get your shit together, Schiphol. Ja, het is... Man, en ik heb heel wat gevlogen de afgelopen paar jaar. Schiphol staat op 1 als het gaat over ellende. Alhoewel, ik was nu op de Filipijnen. Ik moet zeggen dat het daar ook niet heel tof was. Daar kunnen ze er ook wat van. Maar Schiphol was ooit natuurlijk super. En daar worden ze ook vast wel weer. Maar dat maakt nu nog wel dat de reistijden wat langer zijn. Maar god, waar heb je het over? Hè? Ja, waar hebben we het over inderdaad. Maar ik ben heel blij dat jullie er zijn. Een paar weken geleden had jij de oorkonde met het nummer dat jullie nu gaan doen. Dus ik zou zeggen, take it away. Floor Jansen bij Sounds Live. There's a me without you in the darkest hour with fading flowers, energy devours. Yet you're holding on in the loudest silence. We're like dust and diamonds. Our words hit like
stop pretending, 'cause we know how this is ending. Nothing left worth mending, so quit holding on. I can't take this faking. All that's left is breaking. I must heal the aching, so I'm letting go. You can lie to me, you can say we're meant to be, but no words can ever change the way I feel. I can't lie to you, 'cause I wouldn't know how to. And I'm sorry that it hurts, but it's not true. There's a me without you. You can lie to me, you can say we're meant to be, but no words can ever change the way I feel. I can lie to you, 'cause I wouldn't know how to. And I'm sorry that it hurts, but it's not true. There's a me without you. Yeah, Floor Jansen. Me Without You. Oude Oracle on the Floor. Ik zit even in een andere studio. Hoor je mij nog of niet? Ja, hè? Ik hoor jou. Oké, heel goed. Waanzinnig. Ja, Hey, dit staat ook op de plaat, Paragon. Waar komt die titel vandaan? Want dat is volgens mij ook wel een bijzonder verhaal, hè? Ja, Paragon staat voor het ultieme voorbeeld. Het superdoel. Wat ik ooit eens jaren geleden had willen bereiken. En waar ik eigenlijk gedurende het schrijven van deze plaat achterkwam dat dat ook gewoon gelukt is. Dat er zoveel dromen waargemaakt zijn. Ja. Zoveel doelen bereikt. Zoveel persoonlijke ontwikkelingen doorgemaakt. En als een soort van klopje op de schouder, daar mag je trots op zijn. Werd het Paragon. Absoluut. Hey, die plaat gaat ook lekker, zag ik. Ik zag toevallig het vinyllijstje met de verkopen. Hij doet het goed. Ja. Ja, en het is volgende week Record Store Day. Dan ben je ook weer allemaal optredens aan het doen, hè, meen ik, op Record Store Day. Nou, ik kom signeren. Ja, je signeren. Oh ja, dat is het. Ja. Dan moet je even weer overvliegen vanuit uit dat wordt Zweden. op en neer. Ja. Maar daar hadden we het net over. Dat is sneller dan vanuit Limburg naar of Brabant naar het noorden. Ja. Of ja. En Duitsland ga je ook doen weer. Jij hebt natuurlijk wel je potje ervaring wel gehad nu ook met Duitsland. Met Sing Meinem Song. Ja. En ik vond het grappig, want ik las ergens... en dat herkende ik ontzettend... dat jij bent heel goed in Engels. Buitengewoon goed. Maar dan kom je in Duitsland denk je van... doe ik even, geen probleem. Ja. En dan moet je praten. En dan is het van... und ich finde das... en dan blijkt het lastig, hè? Jawel, zeker. De Engels... maar ik ben in Zweden gewoond... en heb mij de Zweedse taal eigen gemaakt. En tussen Zweeds en Nederlands en Duits... er zitten dan verschillen en overeenkomsten. En op een gegeven moment begon ik het door elkaar te halen. En bleek het zo te zijn dat ik had last van de taalinterferentie, zoals het zo mooi heet. Dat eigenlijk het Zweeds voor mijn Duits was gewoon te staan. En zo gauw ik ook maar iets in het Duits probeerde te denken, zei ik het in het Zweeds. En daarna kwam ik erachter dat mijn Duits überhaupt niet goed was. maar ik denk dat dat heel herkenbaar is. Van, je kan eigenlijk maar één taal echt tegelijk, denk ik, goed doen.
Nee, dat is niet helemaal waar. Maar het is ook maar net wat je het meeste spreekt. Maar eigenlijk is er maar één moedertaal. Dat is wel zo. Maar je hebt wel verschillende plekken in je hersenen waar talen kunnen belanden. En de talen die je heel veel spreekt, die komen in de kant van je moedertaal. Zoals Engels hoef ik echt niet te denken, kan ik dromen. Zweeds is daar naartoe onderweg, maar is er nog niet. En de rest zit allemaal aan een ander hoekje. Ja. En je brein die ziet al die talen eigenlijk als hetzelfde. Dan moet je heel specifiek gaan zoeken. En daarom kun je ineens in een andere taal een woord vinden, terwijl je eigenlijk in iets anders bezig bent. Dat is heel interessant. Kun je een stukje Zweeds doen voor ons? Dat vind ik zo leuk. Ja, men... jag har ingen aning om du kan förstå mij. Oh, te gek. Ik förstår inte heller så många som lyssnar just nu förstår någonting. Klinkt goed. Men men weet. Hey, zo meteen doen we nog een paar nummers. Goed dat jullie zijn. Floor Jansen. En de het kunnen de heren. De Mad Con Radio Veronica. Op vrijdagavond in Sounds Live. Dit is Baggin. Elke maand schrok ik weer van mijn energierekening. Via Geldfit kwam ik in contact met een energiecoach. Die nam echt de tijd voor me. Gaf me hele handige tips om te besparen. Ik ben zo blij dat ik de stap gezet heb, want het is fijn dat iemand advies gaf over mijn situatie. Maak jij je ook wel eens zorgen over geld?
Ontdek wat jij kan doen op geldfit.nl. Gratis en anoniem. Je staat er niet alleen voor. Oh nee, onze dalmatiër heeft iets aan zijn pootje. Maar krijg jij nu zelf ook vlekken in je nek? Ja, als ik aan die dierenartsrekening denk. Niet met de ORA huisdierenverzekering. Die vergoedt medicijnen, operaties en specialistische behandelingen voor je hond en kat. Ja, dat is ORA. Bekijk de voorwaarden op ora.nl. Niets is zo irritant als een mug op je slaapkamer. Lig je net te slapen? Gelukkig is er Hubo, de specialist in horen. Hubo monteert een hoor op je raam of deur, zodat jij 's nachts lekker doorslaapt. Hubo helpt. Uw buitenhoudwerk krijgt door de jaren heen flink wat te verduren. Weer of geen weer? Sigma S2U Allure is de meest duurzame lak voor uw buitenhoudwerk. En beschermt tegen zon, regen, sneeuw en vorst. Zo bent u weer klaar voor de komende jaren. Uw resultaat telt. Sigma. Dat is lekker wakker worden met Leen. Ons koudschuimmatras Easy 1600 is door de Consumentenbond uitgeroepen tot beste koop en groene keuze. Kwaliteit voor een lekker lage prijs. Want je hebt een tweepersoonsmatras al vanaf €189. Leen, dat is design voor iedereen. Deze week ook bij Hema. Dameshemdjes, singlets of spaghettibandjes. Nu 3 voor €11. Lipgloss, een lippenstift, 1 en 1 gratis. En al het bedtextiel, tweede halve prijs. Dus kom snel naar de winkel. Of ga naar hema.nl. Of onze app. Hooikoorts? Gebruik Prevalin. Een oplossing voor alle hooikoortsklachten. Prevalin. Effectief tegen hooikoorts. Bij Hooikoorts Prevalin. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. KPN heeft weer een weekenddeal. Alleen geldig op vrijdag, zaterdag en zondag. Je krijgt nu bij een nieuw KPN internet- en tv-abonnement... een Coolblue cadeaubon ter waarde van €250. Weet jij al wat je daarmee zou kopen? Alleen online verkrijgbaar via kpn.com/weekenddeal. Dus wacht niet te lang, want deze actie duurt net zo lang als het weekend. En we weten allemaal, dat vliegt voorbij. Fijn weekend! Voor iedereen die graag samen op pad gaat... Laten we gaan kamperen. Met tot wel 7 zitplaatsen is er ruimte voor iedereen in de nieuwe Dacia Jogger. Al vanaf €22.700. Nu ook als hybride versie. Maak een proefrit bij de Dacia dealer. Bigger, cooler, Jogger. Kijk op dacia.nl. Heb jij ook nog zo'n dure autoverzekering? Wat als je voor onze autoverzekering 20% minder zou betalen? Zou je dan overstappen? Het is lente. Tijd voor kleur in je tuin of op je balkon. Op naar Welkoop, want we hebben weer plantjes in alle kleuren. En nu allemaal met stapelkorting. Hoe meer plantjes je koopt, hoe meer korting je krijgt. Tot snel. Welkoop. Weet wat te doen. En? Zou je overstappen? Wij kijken naar de autopremie die je nu betaalt... en verlagen die met 20%. Ga naar promovendum.nl, ook voor de voorwaarden. Promovendum. Verzekeringen voor hoger opgeleiden. Now let's get back to the music. Dit is Veronica. Maurice Verschuren. Radio Veronica. We love music. Lady Mercy won't be home tonight.
Remember Me in Sounds Live. Het is 8:10. Queen ook nog. Hammer the Fall, te gekke plaat. En Queen gaat weer toeren met Adam Lambert. 4 tot 11 oktober dit jaar de Rhapsody Tour in Amerika. Hey, en we hebben Floor Jansen hier vanavond. Die kan je 16 april zien in het Paard Den Haag. De rest was allemaal uitverkocht binnen no time. Paradiso dinsdag gedaan, woensdag 013, Tivoli. En we hebben hier dus dat nieuwe album, vinyl. Jantien steekt heel professioneel nu de plaat in de hoes. Het lukt niet helemaal. Ik begrijp nu. Hij ligt er los in. Hij ligt er los in, maar goed. Okay, ik loop even naar de soundstage. Floor, het zou te gek zijn als jij die plaat wil signeren straks. Want dan kan we die weggeven. Hey, en de plaat is ook wel weer een beetje een nieuw hoofdstuk hè, voor jou. Ik kom er weer even gezellig bij staan. Ja, zeker. Ja. De solo-carrière was gek genoeg nooit de ambitie. Maar het ontstond eigenlijk door beste zangers. Eigenlijk de hele slipstream daarvan was gewoon wat leuk. En ging weer kriebelen om eigen muziek te gaan schrijven. En en nou hebben we Paragon. Ja, en wat een plaat is het geworden. Is het een grote, lange productie geweest? Ja, in die zin omdat ik... mensen kennen mij vooral eigenlijk vanuit de metalhoek. En omdat ik al in een band zit waarin ik muzikaal alles kan doen... en zo groot is, zou ik dan nog een keer dat dunnetjes over willen doen. Eigenlijk niet. Dan wil ik iets anders gaan doen. En hoe moet dat dan klinken? Hoe klink ik als het niet metal is? En die zoektocht, daar heb ik echt mijn tijd voor genomen. En in die zin heeft dat dus ook tijd gekost om te komen tot waar we nu zijn. Moest je ook nieuwe mensen zoeken? Of kon je vanuit... Ja, je hebt natuurlijk zoveel mensen gewerkt. Was dat gewoon van die wil ik? Nee, eigenlijk moet je opnieuw beginnen. Want ik zit meer dan 10 jaar in Nightwish nu. Dus binnen dat hebben we ons netwerk. En dat is wat we doen. En ik ga daarbuiten dan in een heel ander genre iets doen. Dus ja, zeker. Maar omdat ik toch al stiekem zelf ook al een tijdje meedraai... kwamen er toch wel een aantal mensen weer terug. Zoals Gordon Groothedde, de producer van deze plaat. Met wie ik samen heb gewerkt voor mijn eerste band... dan After Forever's laatste plaat. Dus ja. Ook niet de minste. Zeker niet, nee. Sindsdien heeft hij natuurlijk ook ongelooflijk veel gedaan. We hadden elkaar 13 jaar niet gesproken. Goh, Gordon, ik zoek eigenlijk naar mijn sound... en ik ben er nog niet helemaal. En ik weet vooral wat ik niet wil... en niet zo goed wat ik wel wil. En met Gordon heb ik grote stappen kunnen maken. Dus een achternaam doet hij eer aan, hè? Groots is het geworden. Precies. Hey, het volgende nummer, waar gaat dat over? Daydream is eigenlijk ontstaan... is eigenlijk een pandemieliedje... dat ik uiteindelijk zo ongelooflijk lang thuis kwam te zitten. Iedere keer die hoop kreeg, we gaan weer. Nee, toch maar niet. Ja, jongens, het gaat weer beter worden. Ja, nee, in het voorjaar. Nee, maar dit jaar, ja. Najaar en na de festivals. Net de festivals en die beloftes, die loze beloftes. Op een gegeven moment, ik ben echt een uitvoerend muzikant. Ik ben muzikant, puur zang. Maar op het podium staan is zo'n deel van mij... dat ik dat echt heel erg begon te missen. En dit liedje zing ik eigenlijk naar mezelf toe. Van, hoor je me nog wel? Ben ik er nog wel? Is dat deel van mij? Bestaat dat nog wel? Vanuit de sluimer van thuis op de bank... in het hamsterwieletje zitten, steeds hetzelfde. Zo voelde dat echt. Van, vergeet mij niet. De performer. Ja. Nou, gelukkig is het uiteindelijk goed gekomen. Maar er was een moment dat we dachten van, dit gaat nooit meer goed komen. Nou, dat heb ik nooit gedacht. Maar ik heb wel me verbaasd over hoe lang het geduurd heeft, eerlijk gezegd. Ja. Gelukkig kunnen we nu van jullie gaan genieten. Daydream Live, Floor Jansen bij Sounds. Do you see me when the lights are out? Do you hear me when the noise dies out? Do you feel me when the silence hits all the walls built around you? Do you feel me when the lights are out? Do you hate me when you're still in doubt and lost in all those words unsaid? This will not break you. Everything I said, you can touch you. Everything I am, I feel can reach you. A daydream from a time went by. Do you hear that? Do you hear me? Do you hear me? My voice. Do you hear that? Do you hear me? Do you
mensen, ja, ik zit hier alleen in de studio... maar je moet even het hele grote publiek erbij denken. Het klonk fantastisch, jongens. Het is echt waanzinnig. Hey, en Floor, ik moet nog even één ding vragen, ook als vader. En jij binnenkort weer opnieuw moeder. Jij kan ook grunten, hè? Ja, is dat een vaderlijke vraag? Nee, ja, want gebruik jij dit bij je kinderen? En nou opruimen dit. En als het nu niet opschiet, dan kan er even wat extra gewicht in. Ja, precies, dit. Ja, dit. Nou ja, ik heb een hele lieve dochter. Maar wie weet wat voor monstertje ik hier aan te maken ben... dat het daar wel bij nodig is. Maar so far so good. Ik denk dat sommige ouders af en toe wel even dat allemaal kunnen. Hey, leuk dat jullie er zijn. Het klinkt allemaal fantastisch. Er komen ook heel veel goede reacties binnen op de app. En straks meer van jullie. Leuk. Ja, yes, Floor Jansen hier bij Sounds Live. Maurice Verschuren. Paul McCartney and the Wings. Nieuwe plaat, die heet Paragon. 16 april aanstaande zondag, Paard Den Haag. 7, dan ook nog de 17e Groningen, Oosterpoort. Dan komt er een hele tour aan in Duitsland. Floor, leuk dat jullie er zijn. Hey, schrikken hè, van de script van Mark Sheehan. Ja, dat hoorde ik net. 46. 46, dat is te jong, hè? Jongen. Nou. Hey, er komen veel leuke reacties binnen op jullie nummers die jullie net hebben gedaan. Zo, dat klinkt een potje goed, zeg, appt Jolanda. Jan die zit in Hongkong te genieten van de muziek en van de band. Wat een geweldige zangeres, een grootse vrouw, zegt Edward. En Jolanda die is ook aan het genieten en zij appt... en gewoon nog zo'n prachtig nummer. Wat een emotie, wat ontzettend mooi. Ja. Nou, over mooi en emotie gesproken. Jullie gaan Hoop doen, dat staat ook op de nieuwe plaat. Ja. Vertel eens, waar gaat het nummer over? Nou, eigenlijk over het proberen het hoofd boven water te houden... hoopvol te zijn op momenten dat er zware tegenslagen zijn. Met name in geval van ziekte. Ja. Deze tekst was al geschreven voordat ik zelf ziek werd... maar dat kwam achteraf nog eens extra mooi op zijn plek vallen eigenlijk. En ja, voor iedereen die wel wat extra hoop gebruiken kan, is deze. Oké. Hoop, dames en heren, live hier bij Sounds Live, Floor Jansen. Life's still raging. You started changing. Sidelined, I stood by. The fight's worth fighting. You us hope. Hope is where we'll meet.
supermooi. Waanzinnig. Zo klinkt dus ook de nieuwe plaat van Floor Jansen, Paragon. Prachtig. Heel erg mooi, jongens. Dankjewel. Zometeen nog meer van Floor Jansen, want ze is hier nog met de hele band. En ze doen zometeen nog een nummer. Maar eerst even World Party Way Down Now. I'm a simple man. Ik sta er heel raar bij hier. Moet je even zo zien. Ze zijn in de studio heel raar. Maar ik vind dit zo'n goede plaat ook. Godverdikkie zeg. De Doobie Brothers en China Grove. En Ben Howard er straks ook nog. Keep your head up. We hebben Floor Jansen op de soundstage. Ik loop er zo even naartoe. Floor, er komen nog wat mooie reacties binnen. Echt indrukwekkend mooi, zegt Jan. We hebben hier Arnoud die zegt... geweldig gezongen, prachtige muziek. Jolanda zegt nog... kippenvel en een brok in mijn keel. Wat ontroerend mooi. En we hebben hier ook nog Jochem. Die zegt... mooie muziekradio, Veronica. Lekker om te horen hier in de Rimboe van Alberta, Canada. Alberta, Canada. Hey, jij bent natuurlijk ook de hele wereld geweest, Floor. Wat is nou... Ik loop even naar je toe. Wat is nou een van de meest gekke plekken waar je bent geweest qua optreden? En qua publiek ook. Want daar zit daar echt verschil in, zeg maar, qua landen. Dat het ene publiek helemaal... Oh ja, sorry, je hoort mij niet. We beginnen even opnieuw. Jij bent natuurlijk ook overal geweest. Wat is nou het meest gekke publiek dat je hebt meegemaakt? Nou, ze zijn in Zuid-Amerika over het algemeen wel echt waanzinnig. Ja, daar gaat het helemaal los. Ja. En dan is het ook meezingen en... Ja, ze zingen alles mee. Dus ook iedere melodie die zingbaar is, gitaarsolo's en zo. En tussendoor... Ja, het is geen seconde stil. Ja, en dat is heel apart. Maar ik was dan een paar weken geleden in Japan. En daar zijn ze juist muisstil, uit respect. Ja, dan is het gewoon... Oké, de artiest speelt stil. Ja, en misschien een beetje meedoen. Maar als de artiest praat, ben je stil. En daarna wacht je netjes totdat er weer wat komt. Ja. Nou kunnen we in Nederland er wel wat van met ouwe hoeren. Sommige mensen denken, die gaan naar een concert denken... het is vrijdagmiddag borrel, ik ga lekker de week bespreken met iedereen. Maar daar heb je met Nightwish natuurlijk ook minder last van... want dan is het gewoon full blast. Maar ik hoorde ook, in Amerika kunnen ze ook wel lullen, toch? Door de optredens heen. Ja, daar is het ook wat meer. Tenminste, het ligt er ook aan welke setting, hoor. Maar dat je lekker met je popcorn en je 5 liter beker cola op een stoel gaat zitten... naar een metalconcert kijken. En er doorheen lullen, ja. Ik vond het heel grappig. Ik ben een keer in de bioscoop geweest in Amerika... en toen stond ik er ook van te kijken dat iedereen continu live commentaar over de film geeft. Oh jeetje, ja, daar zou ik helemaal gek van worden. Echt van, oh my god, look at what is that guy doing? Nou ja, goed, dat soort dingen. Hey, Paragon is eigenlijk de titel van het album. Ga jij nu live spelen? Ja, dit is dan het nummer. En om het verwarrend te maken heet het My Paragon. My Paragon. Waarin ik eigenlijk echt de conclusie van de reis naar jezelf goed genoeg vinden beschrijf. En daarmee nodig iedereen uit eigenlijk om datzelfde gevoel een beetje te delen. Dat je soms misschien best wel goed genoeg bent en jezelf een schouderklopje mag geven. En niet zo vreselijk streng, zoals ik in ieder geval altijd geweest ben. Dat is goed hoor, daar niet van. Maar soms af en toe zeggen, hey, goed gedaan. Dat is My Paragon. Van kritisch zijn op jezelf word je ook beter. Maar je kan ook gewoon eens een keer zeggen van... Nou, het is ook gewoon echt goed. Je hebt heel veel bereikt. Precies, goed is goed. Een 6 is geen 10, maar het is wel nog steeds oké. En een beetje mildheid, liefheid. Als je dat voor jezelf kunt doen, ben je dat misschien ook meer geneigd voor anderen te doen. Ja, misschien ben ik wat idealistisch, maar ik vond het een hele fijne conclusie. Of in ieder geval iets wat ik voor mezelf heel erg kon waarderen. Te voelen van nou, het strebertje in mij mag af en toe gewoon eens een keertje op de bank zitten en stil zijn. Nou, wij vinden het sowieso een 10. Dus ik zou zeggen, take it away, Floor Jansen en My Paragon. Yes.
my paragon. Oh, my dream is now my paragon. Hold on to your dream, hold on to yourself, hold on to a new big out. Look up, you're here, look up to yourself. You are your paragon. Yeah, wauw. Floor Jansen en band hier, My Paragon. Zo heet ook de nieuwe LP. En zondag in het Paard in Den Haag. Hartstikke uitverkocht. Oosterpoort Groningen is ook uitverkocht. Je bent ook nog hier even terug voor de Record Store Day. Zeg ik dat goed? Ja, hè? Ja, helemaal waar. Ja. Ja, gelukkig zijn er wel nog kaarten voor avonds later in het jaar. Want inderdaad, alles is een beetje uitverkocht. Er zijn nog wat kaartjes voor de zomerfestivals. Maar wil je me meer in een club zien, het liefst ook dan lekker groot, kom lekker in december naar AFAS. Ja, dat wordt natuurlijk ook het dak eraf. We krijgen nog veel appjes binnen hier. Even kijken hoor. Vet goed, zegt Nicolette. En ook Jan die zegt de zanger en zangeressen krijgen altijd alle credits. Maar de bands die ondersteunende muziek moeten ook goed zijn. Nou, dat zijn ze ook. Inderdaad, even ook een compliment voor jullie band, jongens. Hey. Dik applaus. Ja, echt waanzinnig, waanzinnig. Live ook vet. Absoluut. Ja. Hey, onwijs bedankt voor het komen, jongens. En het gaat jullie goed. En het was een eer om jullie hier te hebben. Nou, vonden wij hartstikke tof. Alright, kom top. graag een keertje terug. Super. Dankjewel, Floor Jansen en band hier bij Sounds Live.